Kijk eens, op deze tafel staan heerlijke ingrediënten voor een diner, een lunch, een tussendoortje. Smakelijk eten dus? Nou nee, dit zijn de ingrediënten die we elke week met een gezin van 4 in Nederland weggooien. Eigenlijk willen we helemaal geen voedsel verspillen natuurlijk. Maar dat gebeurt gewoon terwijl we proberen om gezond en lekker te eten. Dat heeft wel een prijs. Voor het klimaat, voor onze portemonnee en voor ons geweten. Ik heb aan AI gevraagd hoe ik thuis minder zou kunnen verspillen. En het antwoord was, plan beter. Maar ja, dat past toch eigenlijk niet in de hectiek van onze levens? Volgens mij ligt het antwoord helemaal niet in strakke planningen, maar juist in flexibiliteit. Meebewegen met onverwachte gebeurtenissen en slim gebruiken van wat je in huis hebt. Dat begint klein, bijvoorbeeld met een restjesdag. 1 dag in de week waarop je kookt met wat je nog toevallig in huis hebt. Of gebruik een Flexipie, een flexibel recept zonder vaste ingrediënten. Een wrap met groenten, wat hummus of een ei en je hebt zo een heerlijke maaltijd. Zo leer je. Koken kan ook anders dan je gewend bent. En dan eet je net zo lekker. En je zult het merken, minder eten in de kliko, gewoon omdat je flexibel bent geworden.